Ik studeer dus film en media op het Friesland College. En het leek mij een goed idee om als promotiemateriaal ook filmpjes te maken van het proces. Van het maken en de potjes zelf, en mooie foto's van de potjes. Nou, op een gegeven moment had ik dus een filmpje gemaakt dat ik een vers potje erin giet. En dat had ik geplaatst, ik vond het zelf wel leuk. En mensen die vroegen mij waarom maak jij filmpjes van plas die je in een potje aan het gieten bent. Dat vond ik een beetje een rare reactie, want ik wist natuurlijk wat het was. Dus toen heb ik een paar dagen later maar even gauw een timelapse gemaakt van het stollen van een potje. En toen wisten mensen in één keer waar het om ging. Ik was op zoek naar een haarvet die mij beviel. Ik begon 6 jaar geleden met het gebruik van haarvet. En ik wist niet wat ik anders moest doen en ik was een beetje op zoek uiteindelijk naar iets beters. Want wat ik nu had, dat was veel te zwaar en ik was niet tevreden met hoe mijn haar er ging uitzien. Nou, een paar producten geprobeerd. Ene was het net niet, ander was het weer wel. En uiteindelijk toen kwam ik op het idee van, nou, ik kan het ook een keer zelf proberen. En ja, zodoende ging ik ingrediënten opzoeken, processen opzoeken. Zelf geprobeerd. Een vriend van mij die heeft het uitgeprobeerd en die zei van, ja, dit is zo goed, dat moet jij meer mensen laten proberen. Dus ik liep naar mensen toe die ik ken met een vetkuif of een haar strak naar achter. En ik zei, ja, wat vind je ervan? En die zeiden tegen mij, joh, dit moet je gaan verkopen. Waar zitten die klanten dan weer? Mijn eerste was in gewoon Leeuwarden, lokaal. Rotterdam heb ik gehad, ik heb het in Californië gehad, Berlijn. Nou, ik had het wel gehoopt, maar ik had het inderdaad niet verwacht dat dat het zo snel zou gebeuren. Nou ja, over het algemeen is pomade qua opbouw allemaal hetzelfde. En het is maar net welke hoeveelheden van welke ingrediënten, dat maakt dit verschil. Dus bijvoorbeeld bijenwas, in mijn geval bijenwas, vaseline, casterolie, olijfolie en een geurolie. En ja, ik kan bijvoorbeeld heel weinig bijenwas erin doen en het is een heel slap iets wat richting de brilgreen gaat. En ik kan heel veel bijenwas erin doen en je krijgt weer een super stevig product. Ja, het is niet per se een subcultuur, maar het is inderdaad wel dat de heren met een beetje ouderwets kapsel, die hebben hier interesse in. Ja, het is denk ik wel een beetje gebaseerd op het oude inderdaad. Als klein jongetje was ik al geïnteresseerd in de grote ouderwetse Amerikaanse auto's. En de muziek van toen vond ik als klein jochie al heel leuk. Ik denk dat het wel daaruit uit voorgekomen is, zeg maar. Het is heel erg leuk om te doen en het is een leuk bijverdienst, maar als ik rijk wil worden, dan zou het echt massaal moeten gaan in de grote fabriek en niet in mijn keuken.